Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een grote groep Venezolanen heeft gisteren gemanifesteerd op het Wilhelminaplein. Ze willen een vreedzaam Venezuela en uiten hun zorgen over de huidige situatie. In Venezuela heeft Juan Guaidó zich gisteren uitgeroepen tot interim-president. De manifestanten steunden Guaidó en hopen dat er snel verkiezingen komen wanneer de kans op een vreedzaam en vrij Venezuela dicht bij de hand is. Tegelijkertijd was duidelijk dat ze zich zorgen maken over de huidige situatie en ze hopen dat de demonstraties en het bloedvergieten zo snel mogelijk ten einde komt. De situatie in Venezuela is op dit moment onduidelijk. Het Venezolaanse leger heeft in een verklaring laten weten niet achter Juan Guaidó te staan. Die heeft zichzelf gisteren benoemd tot president van het land. De 35-jarige Guaidó beëdigde zichzelf als interim-president van het land. Hij is voorzitter van het Venezolaanse congres en heeft de macht om dat te doen als er sprake is van machtsmisbruik door de huidige president. Guaidó hoopte op de steun van het leger door zijn amnestie te verlenen aan militairen die zich tegen president Nicolás Maduro durfden te keren. Het leger echter blijft de gekozen president van het land steunen. Maduro had de steun van het leger ingeroepen om de eenheid en discipline in het land te bewaren. Bij redden tegen president Maduro zijn de afgelopen 2 dagen al zeker 13 mensen omgekomen. Dat meldt de mensenrechtenbeweging Observatorium voor Sociale Conflicten. Amerika en Canada en ook andere landen hebben de regering van Guaidó wel erkend. Als reactie erop heeft Maduro alle diplomatieke banden met Amerika verbroken en moeten alle Amerikanen die voor het land werken zo snel mogelijk Venezuela uit. Amerika op haar beurt zegt Maduro niet langer te erkennen. Het ministerie van Volksgezondheid, Milieu en Natuur, Hospitaal Nobel Otrabanda en de Curaçaose Huisartsenvereniging hebben gisteren een samenwerkingsovereenkomst ondertekend. Doel daarvan is om de eerste lijnszorg van de huisartsen naar de patiënten toe te verhogen. Simpel gezegd betekent dat er praktijkondersteuners bij de praktijken van de huisartsen worden geïnstalleerd. Die gaan patiënten die suikerziekte hebben en last van hart- en vaatziekten beter begeleiden. Dat betekent dat niet wordt afgewacht tot de situatie zo ernstig is dat ze direct geopereerd moeten worden, maar via begeleiding en controle zorgen dat patiënten niet geopereerd hoeven te worden. De partijen zijn blij dat op deze manier er een betere zorg voor de patiënten op Curaçao komt. Eind vorig jaar was er op Curaçao op sociale media een video te zien. Daarop zag je enkele jonge kinderen. 2 probeerden de anderen te vernederen. Er werden vieze woorden gebruikt en het was een hele vervelende situatie. Nou, die kinderen werden opgepakt en de minister van Justitie heeft nu gezegd dat de ouders hebben toegezegd dat ze meewerken aan een begeleiding van de daders en ook dat het slachtoffer begeleid wordt. Op die manier wil de minister aangeven dat het geen zaak is dat de kinderen daadwerkelijk voor de rechter moeten verschijnen, maar dat er via goede begeleiding wordt gezorgd dat deze kinderen in de leeftijd tussen de 12 en de 14 jaar zo worden begeleid dat iets dergelijks niet meer in de toekomst voorkomt. Volgens de directeur van telecommunicatiebedrijf UTS, Paul de Geus, zullen mensen met een vast arbeidscontract bij het bedrijf hun baan niet verliezen. Dat zei de Geus gisteren. Vandaag wordt in het parlement gesproken over de verkoop van de aandelen van UTS. Volgens vakbond Sitcom, dat de belangen vertegenwoordigt van werknemers van UTS, dreigen mensen hun baan te verliezen in een nieuwe situatie. De Geus stelde gisteren dat ook bij een nieuwe stap van UTS de arbeidscontracten zullen worden gerespecteerd en mensen niet zomaar hun baan kwijtraken. Op Aruba is onlangs een fiscale hervorming doorgevoerd. Dat betekent dat er meer indirecte belasting worden geheven en minder directe belasting. Voor sterke drank zoals whisky, rum, vodka, gin en ponche crema betekent dat een verhoging van 7 gulden voor een fles van 0,7 liter. Dat heeft minister Xiomara Ruiz Maduro gisteren bekendgemaakt. Ook bier wordt duurder en daarmee zegt de minister dat mensen die daadwerkelijk willen blijven drinken meer zullen moeten betalen. Het mooiste festival van het jaar, het Tumba Festival, komt er weer aan en Extra is er klaar voor. Aanstaande zondag kan iedereen de hele inschrijving bekijken vanaf 12:30 's middags tot 8 uur 's avonds. Dat is allemaal te volgen op www.extra.cw en TDS kanaal 75 en 76. Het wordt gepresenteerd door Luis Curiel met medewerking van Tico Valentin, 3 keer Tumba Koning en Sue Ellen Seintje. Tumba Festival, Extra is er klaar voor. Geniet ervan aanstaande zondag. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot
tot de volgende keer.